Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Tetru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg. Enne. Ja, een hele goede middag, Leeflu. We zijn voor weer. Het had even mogen duren. We zijn later dan gisteren en als maandag.
Maar dat kent allemaal, want elke dag gewoon voor ergens live tussen 11 op 9 en 11 op 4. En vandaag is er dus om 11 op 3. We zijn weer live vanaf een nieuwe locatie. Ik heb 3 hints gekregen. De eerste hint wordt moeras. Ja, je ziet nu op de achtergrond van de Gouden Sambafoon een soort van moeras. Maar ik zou eerder zeggen een viswiever. Dat is dan de 4e hint. De tweede hint wordt boomkikker. En de boomkikker, dat kent je vind je. En de 3e hint wordt je hoort al 2006. Nou, aan de taak om van die 3 hints gaat te bakken en hoe te vinden over vandaag verstopt zitten. Ik heb eens even in de comments gekeken op Facebook en op Instagram. Daar heb ik me echt kostelijk met vermaakt, moet ik zeggen. Over dank. Want ik heb er allemaal hints voorbij zien komen. En locaties. Ja, ik vond je knap bedacht. En zeker met de hulp van ChatGPT. Maar ik moet zeggen, 99% van al die hints wat ik zag, klopte niet. En hier heb je natuurlijk helemaal niks aan. Dus een echt de taak om te kijken hoe we zitten. Uiteraard is ook vandaag bewaker Twan aanwezig om de sambafoon, de Gouden Sambafoon met zijn lijven te bewaken. Het is ook vandaag weer fris, het is waterkoud, zoals ze dat zeggen. En ik hoop niet dat ik vandaag jongens of meisjes met witte sneakers aantref, zoals wie gisteren. Dus ook vandaag hebben ze de bergschoen nodig om op deze plek te komen, over verstopt zitten. We zijn nu bijna 10 minuten live. En nog steeds is er nemens te bekennen. Dus ik moet de complimenten aan de productie geven voor het vinden van deze verstopplek. En ook vandaag is dat goed gevangen. En ik zie gaat gebeuren in de verte. En een cameraman die is aan het rennen. Ik zie iemand van de productie zwijgen. En dat kan eindelijk betekenen dat misschien de eerste kandidaat hier is. Ja, ik zie een wit busje in de verte aankomen rijden. Dus dat betekent dat de eerste kandidaat voor de Gouden Sambafoon zich nu gaat melden. Oh, dat is snel zeg. Sneller als gisteren in ieder geval. Ik wil nog even benadrukken. Er zijn 5 puzzeltafels. Dus als hij als eerste bus, betekent nog lang niet dat ze dus de winnaarbus van de Gouden Sambafoon. Want als ze niet gewoon een puzzelbus, ja, dan hebben ze een probleem dit jaar. Eens even kijken. En ik zie er in de verte op de parkeerplaats eens uitstappen. Ja. Ik zie een man, ik zie een zoon denk ik. En die komen echt op hun ooien dooien komen ze aangelopen. Een hele goede middag. Zit je hier voor de sambafoon? Ja, ik zou wel even rennen als ik gewoon lekker aan het wijlen. Oh, je gaat gewoon rustig aan doen. Meent je dit? Ja, maar er kunnen zomaar 4 andere kandidaten aankomen. Hè? Ja. Dat is een geprijs, hè? Dus goed. Ja, goed. Op zijn 11:30ste gaat deze meneer met zijn zoon richting Twan. Het is ongelooflijk. Hij had er wel heel veel vertrouwen in. Nee. Dat niet. Maar de beseft wel dat er heel veel concurrentie is, hè? Misschien als ze mensen die mee kennen, dat ze weten hoe we zitten. Ja, maar dan nog. Zullen ze dit een beetje tempo maken, hè? Solliciteren. Het codewoord solliciteren, klopt dat? En dat klopt, hij kreeg een sleutel. En Ze ook puzzelen. Spreekt de winstkansen. Oké. ja, rustig aan, hè? Dan was het codewoord tegen de mensen zeggen. Ja, dan mag maar 1 puzzelen. Ah, jammer. Ja, 1 mag puzzelen. Maar goed, nogmaals de tip, ik zou rennen als ik het hoor. Maar ik goed lekker wijlen. En ik wijl erachteraan. Alsof er niks aan de hand is. Er staat gewoon 1111 euro op het spel. En deze 2 komen gewoon lekker al wandelen naar de puzzeltafel. Dus bussen in de buurt, dat maakt zich alle kans. Want deze 2 deelnemers, ja, die hebben niet zo haast. Nou,
Gewoon eens even kijken waar die allemaal lukt. Hoe kom je hier vandaan, meneer? Ik wil nog even bellen. Ja. Oh, even bellen, ja zeker. Kind allemaal. Ja, als ik dat nu zeg, dan redt zich dat niet om op die te zien. Ja. Ben je dan zat? Ja? Ja, dan doet hij best, hè? Tot zo. Ja, wauw. Nee, dat is bij ons Dan nog. ga je rustig door met bellen. Ja zeker, geen probleem. Nee, dat is niet bij mij kloes. Ik is wel fijn vesten. Ja? Succes, hè? En in de verte, ja zie ze, daar komen dames aan. Dus ik zal echt tempo maken. Ja zeker. Het zijn gek te kriegen de man, dat is ongelooflijk. Waar kom je hier vandaan, meneer? Van 11 trouwens. Van Van 11. Wat is uw naam? Tim. Tim. En heb je metgenomen Tim? Zoon. Mijn zoon. Dan Ik ben steun. Ja. Oké, één tip hè. Er mag maar één nemers mag puzzelen. Er mag niet meer de tweeën puzzelen. Hij zit gek te kriegen, hè. Ongelooflijk. En door in de verte een jonge dame. Ja, de volgende kandidaat. Ja. Dag, waar zit Geer? René. En Yvette. René en Yvette. Ja, dat is de eerste deelnummer. Daar ga je dus een ooie door, je gaat er puzzelen. Oh, maar ik gun het Tim ook. Dus dat is goed. Je kent elkaar. Jazeker. Je zit met de tweeën, er mag maar één puzzelen. Dat moet ik wel zeggen. Oké, ik ga even met puzzelen. Dikke. Telefoons weg en de mocht hun niet helpen of wat dan ook. Nou, Aan de zilie moest ze toekijken. nou. Dag, dik bij Yvette. Ja. Oh, ja. Wie is het met die hartslag? Ja, nu gaat het. Is hij een beetje in de puzzelaar? Nee. Is hij een beetje passeren onder druk? Zeuren, jongen, niet eens. Deze personeel op dingen. Wat dat? En die dan? Hij is open. Oh, super fijn. De eerste 2 dagen heeft er maar één puzzeltafel bezat en we hebben er nu al 2. Super mooi. Eens even hier kijken. Wie deze coole kikker. Nou, dat is wel aardig op weg, hè? Ja. Ik zie in het vastelovens gezicht. Maar dit is nog steeds totaal geen spanning, ook al is er concurrentie. Nee? Nou ja. Dus het is helemaal zo met dit soort dingen. Nee. Dat is het gek te krijgen, hè? Dat is af en toe wel handig. Ja. Nou, goed. Ja, ik zou het niet kennen, hoor. Ik zou helemaal opzien van de spanning. Ik was even bij de dames kijken. En de dames zijn ook van start. Dan mocht ze niet helpen, hè? Let op. Ja, ik heb het in de gaten. En ik zie ook hier het vastelovensgezicht langzaam ontstaan. Als je kloor zit of kloor ding te zien, steek even de handje omhoog, hè? Pas dan mag ze weer. Jij dit die vet? Ja, goed. Ja? Goed, hè? Ja, bij mij gaat het goed. Nou, fijn. Ik heb het idee dat ik meer gespannen ben dan de deelnummers. Ik weet het niet. Is het vol puzzelen toes? Nee, eigenlijk niet. Lastig om ons te vingen. Nou, op een gegeven moment niet. Wanneer wordt het moment? Ja, toen zei ik nee uit van zullen we gaan kijken of niet? Goed dat ze hebt gekeken. Ik ga eens even naar de andere puzzeltafel. Oeh, heerlijk. We hebben een puzzelbattle. Eindelijk. Ja. Ja. En wie gaat het hier? Slecht. Die zijn nog niet klaar. In de zoon zit wel de rillen van de kou, hè? Ja. Dus een beetje fris, hè? Ja. Ja. Oké. Gaat goed. Ja, dames en heren, mocht genoeg kijken. Er zijn nog 3 puzzeltafels over. Dus gerupt nog alle kans. Deze meneer, ja, dit is net gek te krijgen. Pak alle tijd. Die dames zijn meer gespannen. Yvette, wie gaat het hier? Denk er trouwens aan, hè? Er passen maar 16 puzzelstukjes op de tafel en veer zijn er over. 4 heuren niet in de puzzel. Oeh, dit gaat al heel snel. Gaat Yvette Tim verslaan? Ja. En dit liggen van tafel. Handje omhoog. De jury. Kom kijken. En dat klopt toch niet. Stress. Ja. Probeer rustig te blijven. Zelfs met een irritante presentator nevendig. Zij een bino af. Eens kijken snel wie Tim is. Even kijken. Ja, wie gaat het hier, Tim? Slecht. Ja, oh, er zijn er af. Even naar de jury. Hij is goed, en hij moest door. Terug naar Twan. Go. Rennen. Yvette komt hier als tweede aan. En gaat er waarschijnlijk met de gouden sambafoon vandoor. Maar dan moet ze wel de finale vraag goed hebben. Heeft ze die fout, dan moet ze weer terug. En
En dan kent alsnog Tim de winnaar waren. De Busterbino, Yvette. Ja, ik heb geen conditie. Doe maar met deze adrenaline wel, denk ik. Nou, De Busterbino. De Busterbino, Yvette. Oh. En daar is het one. Ja. Oké, Yvette. Hoi min. Hoi moed. Ik moet het zelf ook doen. Oké. De finale vraag. Let goed op. Ik stel een vraag over de puzzel. Je mag ze maar één antwoord geven. Is er niet goed, mag ze niet gewoon weer gokken, maar dan moet ze terug door de puzzel. Moet ze gewoon kijken. En dan weer terugkomen. Ja? Op de puzzel staat het vastelovensgezicht. Ik zou zeggen dat hem dit niet kan. Wat staat er afgebeeld op de hoofddeksel? Vlinders. Ja, dat is het goede antwoord. Het kuffertje gaat open. En de beste winnaar van 1111 euro en de gouden sammofoon. lekker man. Gefeliciteerd. Ja, je mag knuffelen. Oh, kijk. Dit is toch mooi. Oh, Yvette en René, gefeliciteerd. Ja, dank je. Oh mijn god. Is me goed dat we Wat de hebben. puzzels moeten werden. Stinkt er al klover? Is het toeval? Ik was mijn kindje binnen liggen. En ik was aan het werk. Ik ben aan het werk. Ik ben aan het werk. Maar je zit er al de hele dag de hints te kijken. Wie ging dat? Ja, joh, we hadden een beetje en toen gingen we lunchen. En daarna dacht ik, ja, weet ze, dat ziet er wel uit als de Hekersbroek. Dus Wat kom je hier vandaan? ja, Hieuwdeel. Ja. Bij de livestream dacht je, ja. Nou, toen dachten we van het liedje waar hier volop, ja. Ongelooflijk. Ja, kom even op Ooyem. Wat leuk. Hey, hier staat onze berenbonk van een bewaker Twan. Zit klaar met de check. En ik ga nog de gouden sambafoon kon ik overhandigen. Ja, Tim. Ik zei het nog. Moest een beetje doorgaan, hè? Ja, dan kreeg ze dit, hè? Nou ja, goed. Ik ga de gouden sambafoon overhandigen. Ik heb een gerandje bij ons, was voor niks geweest. En ja, Yvette. Ja? Yvette, van harte gefeliciteerd. Hè, Schwor? Let op. Schreeuw even uit, kom op. Ja, leuk. Hey, de gouden sambafoon, hè? Ja, Is niet alleen leuk om te hebben, maar dan kreeg ze ook een geldbedrag met. dat is nog leuker. Ja. Dat voorkomen we. Dat dacht ik, ja. Dat is een collectors item, maar het bedrag is natuurlijk lekkerder. Hoe ga je ze dat aan besteden? Aan de vasteloventje in Turp. Ja. Een bepaald café of een evenementengedachte? Ja, vanuit de carnavalsverenigingen die munchen overal geld die in Turp. Dus flinke stap. De Franse vereniging gaat vrienden maken. Dat denk ik wel, ja. Zeer populair, dit vastelovend. Deze vastelovend wel, denk ik. Nou, er zijn er nog 2, ja. Gaat je het bedrag delen? Of Ja, tuurlijk. Ja. niet test voor de vriendschap, hè? Ja. Zit toch al langer als ene dag. Dat is goed besteed, ja. Ja, superleuk. Dames, geniet ervan. De terechte winnaar. En zo ziet ze maar weer, hè. Als hij neer als eerste aankomt, ja, dan kan ze nog steeds een kans maken op de gouden sambafoon. Ja, onze Tim staat erachter nog steeds te puzzelen. Is er gelukt, Tim? Ja, dat denk ik. De jury is weg. Ja, helaas. Dus de Zuuske maar weer. Ja, bis hij neer als eerste kom als ze brandje weer hier. Dan kan ze net zo wie Yvette, en ben die nou even kwijt? René. Kan ze zus wie Yvette en René gewoon hier in één keer met de gouden sambafoon staan. En dat is 1111 euro rieker. Wie mooi is dat? Ja, supermooi. Wil ze nog tot slot Luc bedanken, behalve René. Ja, Nicole. We bedanken Nicole ook. Hebben we dat Nicole gedaan? Met geputeltje. Vooral, hè, met de hints. Ja. Heb je nog een gouden tip voor de deelnemers voor de komende dag? Doe een strakke box aan, want die zakt af met het rennen. En geen witte sneakers. Maar die hebben ze wel aan. Ongelooflijk. Ik lief maar de tip geven en ze komen allemaal met de sneakers aan. Ja, ongelooflijk. Goed, ja, hier vanuit Heikersbroek heet het hier, hè? Natuurpark Heikersbroek, vlak bij L, gewoon voor afschietnummer. Dames, nogmaals gefeliciteerd. En ja, voor de kiekers morgen weer nieuwe ronde, nieuwe kansen. En geniet ervan. Fijne vastelovend. Zelfje. Verder. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door T-Tru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg.